Politician. Can you make a right decision for all of us? For all of us. Geven je de steering constructief de september. De lunch is om jou met wien in commissie. Tot opmerking is dat dus omroep om Friesland namelijk morgens stil bij het programma Heer. Want zij vinden het mooi een reportage over mevrouw Dijkstra. Dus woorden. Ik ben in 1966 ben ik hier gekomen. In 1964 ben ik hier te stage erin. En in 1966 belden ze dat ik bij de provincie werken wil, omdat ik zo'n mooi handschrift hier. Daar ben ik op aangenomen. Dus zeer ik op bureau paspoort naar Riebewezen. Ik heb nog gehoord, want het mag eerst nog een rapportage komen. Is het onderzoek van het trouwens. Oormaand ben ik zondag hier. En sinds mijn pensioen doe ik 1 keer in de maand te steden. Daar ben ik behouden. We denken ook om van, gaat alles goed? Komt er een ambtenaar met een stuk, die brengen we naar de bewuste stedenlid, of naar de gedeputeerde, of naar de commissaris. We vullen drinken aan, eigenlijk al het zeersbare ding. Ik ben geen toilettenbouwer, ik weet niet of dat zo is, ik heb ook geen... Maar er worden hier in deze cel, in deze prachtige cel trouwens, er worden belangrijke zaken bepraat en Joost zit erbij. Ja, dat vind ik fantastisch. Ja, daar geniet ik ook van. Van de debatten en ja, vind ik mooi. Ze willen net de stuitnazen. Ze willen haast niet heel waarom komen. Ja, dat tuurlijk. Ja. Nou, zet hem op. Nou jongen, goed. En hoe is het met jou? Ja, goed. Mooi. Ja, best. Dus ik? Ja, tussen kom. Nou stemmen jou zelfs ik neem ik aan. Ja. Helpen jou die partijen krijgt even wat beter? Nou, had ik wel eens dienen. Maar nou, ik ben wel kritisch. Nou, ik heer een hele protte en ik hoor landelijke politiek vind ik heel mooi om te zien en te heren. En dan ben ik wel eens zo'n twijfeling. Van wat zeg ik nou, wat maak ik nou? Want mag je als boer echt neutraal wezen? Dat weet ik niet. Wij hebben net in die zin aan taak dat we belangrijk zijn. He? Wij zijn meer voor de rende dingen. Dus die aan de boeten. En je zit er wel middenin. Ja. Politician. Can you make a right decision